heb ze pas even praten met de man die hier de baas is. En die vertelde ik dat ik het zo vreemd vind dat in alle kranten heb ik lezen kent over de Wieringermaar dat die onderstroomd is. Ja. Maar ik heb nergens lezen kent dat een Pool in het Duitse leger de Noordoostpolder redden heeft. Die hier opdracht van het Duitse leger stek de dikken terug. Dan en dan. Dat had er net in. En nu op een bevrijdingsdag, 17 april, toen had de binnenlandse strijdkrachten van Lemmer, eigenlijk de ondergrondse, die hebben hem op de schouders gehad. Ik weet hoe haast veertje. Er is een soort. Ik heb de Duitsers binnenkomen zien rennende op de fiets op hinders. Met vrachtwagen en van alles en nog wat. Maar dus ik, de Canadezen, op de Green Streetweg, de Canadian Dragoons. Ik zit hier naast de commissaris van de Koning. Ik vind dat een hele belevenis. Ja? Ja, en al die mooie vooroorlogse lieden die we vinden. Ja, geweldig. Ja. Prachtig. Vooral die ouderwetse muziek die wij altijd meemaken hebben. Nou, in het trend van de Ramblers, zeg maar. Die dus van midden op het podium staan, de Snake Charmers. Dat is echt mijn repertoire nog, hè? Ja. Jo komt uit Rotterdam. Ja, ik kom uit Rotterdam. En daar heb je ook de bevrijding mooi maken. Heb ik ook de bevrijding meegemaakt. Ja, we hadden alle ramen met groen versierd. En wij hadden een optocht. Er is nog een fiets met een houten band. Eigenlijk heb ik deze dagen meer last van de oorlog dan van de bevrijding. De oorlog komt wel heel dichtbij. Ja. Ja, en ik denk, wat gebeurt er nu met al die kinderen die nu in die vreselijke oorlogsgebieden zitten? Als ik er nu nog zo'n last van heb. En welke kant gaan ze uit? Nemen ze wraak? Of gaan ze de kant van de vrede uit?